In Oud-Waard oerheerst het nog heel tijd verdriet en verbjustering. Gemeente, justitie en politie had daarom voor de inwoners in de streek een besletten informatiebijeenkomst opzet. Parsen en andere belangstellenden binnen net welkom. Zo'n 300 mensen komen naar het Mierskipcentrum Huisterwaard om net alleen antwoord op haar vragen te krijgen, maar bovenal stiepen bij elkaar te vinden. Echt heel fijn om met elkaar zo daar te zijn en allemaal dezelfde smart te voelen. En ook fijn voor de familie Vaatstra, maar voor ons in het dorp is het heel zwaar dat het zo'n geliefde buur is. Want het is mijn buurman en het is heel zwaar, ja. Het is zo mooi om te constateren dat je een hechtheid uit deze Mierskip van Oud-Waard spreekt. Saamhorigheid. Ik gevoel van wij willen natuurlijk net iedereen in de steek laten. Wij willen net iedereen in een sociaal isolement brengen. Wij willen ook warmte uitstralen naar de familie van de verdachte. En we willen ook meedenken over oplossingen. Nou, ik moet eerlijk zeggen, dat doet je als burgemeester van Kalmeloon een heel soort goed dat er zo'n Mierskip is. Op een Wistereen komen dik 100 mensen naar de bijeenkomst in Seelencentrum Old Dutch. Hier willen de mensen onder oren weten of het sammelen DNA-materiaal in die vernietigen worden zal. Maar er heerst ook opluchting dat de onzekere tijden van de familie Vaatstra en het dorp zelfs nog achter de reg liekje. Ik vind het geweldig dat ze die man pakt. Wat had justitie je hem verteld, jongen? Als je er vertrouwen in, dat is de man voor de rug gebracht voor de kerk? Jawel, jawel. Ja, alles kan goed, zou ik zeggen. Ja, er zit wel een stuk wel opluchting in, maar er zit ook het besef in dat aan het eind van de rit er natuurlijk heel nog een verschil is tussen Oud-Waard en de Westerijn. We hadden te krijgen met een moord, met een dader. En als dat proces al rond is, zullen we zien dat er in beide dorpen een hele grote slachtoffers zijn.